Het gaat de hele week al over de hypotheekrenteaftrek. Veel mensen willen die afschaffen, want het is heel oneerlijk. Je krijgt belastingvoordeel op je hypotheekrente, dus eigenlijk een soort subsidie voor huiseigenaren. En hoe duurder je huis en hoe hoger je hypotheek, hoe meer korting je krijgt. En daar betalen huurders dus aan mee. En het kost per jaar ongeveer 11 miljard euro aan belastinggeld. Nou, niet iedereen wil het afschaffen. De minister van Wonen, BBB'er Mona Keizer bijvoorbeeld, die zegt dit. Weet je wat ik altijd het bijzondere vind? Dat degenen die ervoor pleiten om dit af te schaffen... en die pleiten voor meer betaalbare huur... die zitten zelf wel in een eigen koopwoning. Ja, onze minister van Wonen kan het niet geloven... dat mensen met koopwoningen opkomen voor huurders. Dus die hebben daar dan zelf niks aan, hè? Nee, dat is alsof gezonde mensen gaan opkomen voor zieke mensen. Dat is toch bizar? Maar de hypotheekrenteaftrek is vooral in het nieuws... omdat Dylan Jessicus dit weekend dit zei. Maar wij gaan echt niet in een kabinet stappen dat gaat morrelen aan de hypotheekrenteaftrek. Oh, grappig. Ik zou juist nooit in een kabinet stappen met iemand die het woord morrelen gebruikt. Maar de VVD maakt dus van de hypotheekrenteaftrek een breekpunt. Want afschaffen kan echt niet. Huishoudens leunen er echt op. Het kan zo 400-500 euro netto per maand schelen voor een gezin. 400 tot 500 euro netto per maand. En ik dacht wel, wauw, wat veel. En wat specifiek. Maar toen hoorde ik nog een VVD'er. Zorgen dat de lasten laag blijven. Zorgen dat we niet komen aan de hypotheekrenteaftrek. 400, 500 euro in de maand. Daar kan het schelen als je aan die hypotheekrenteaftrek gaat komen. 400, 500. Ze hebben het echt allemaal uit hun hoofd geleerd. 400, 500, 400, 500, 400, 500. Iemand nog bitterballen? Ja, 400, 500. Kut! Nou ja, kom wel op. Zet maar neer, zet maar neer. Maar slaat die 400, 500 euro ergens op? Nou, dat ga ik checken in een... Hypotheekrenteaftrek factcheck. Een hypotheekrenteaftrek factcheck. Ook nodig. Oké. Het is dus belastingkorting op je hypotheekrente... en alleen chill voor mensen met een koophuis. Zo'n beetje alle economen roepen al jaren dat het heel veel geld kost... dat het oneerlijk is, dat het de woningprijzen opstuwt... en dat het moet worden afgeschaft. En ik zie op tv ook steeds meer mensen die het daarmee eens zijn. Wij vinden dat erg jammer, omdat wat ons betreft de hypotheekrenteaftrek een maatregel is die er zo snel mogelijk uit moet. Het stuurt alleen maar de prijzen op en het bevoordeelt alleen degenen die al een huis bezitten. Ja, precies. Eat that VVD. Wie is dit trouwens? Ah, de voorzitter van de jongere VVD. Ja. De miniballen. En er zijn nog meer VVD'ers tegen de hypotheekrenteaftrek, zoals deze econoom. U bent VVD-lid, toch, meneer Van Ik ben VVD-lid. Econoom ook? Ja. Dus u heeft er verstand van. Uw partij, de VVD, zegt niet doen. We gaan niet verder rommelen aan die hypotheekrenteaftrek. Hij blijft zoals die is. Wat vindt u daarvan? Nou, economisch gezien is het vrij makkelijk. Je moet niet een markt gaan stimuleren die al oververhit is. Ja, dus zelfs een VVD-econoom zegt... het slaat economisch nergens op om een oververhitte markt te stimuleren. Ik bedoel, daarom pompt de overheid ook niet 11 miljard euro in de Labubu-markt. Dat gaat al prima. En het is eigenlijk heel gek dat de VVD voor hypotheekrenteaftrek is. Want met hypotheekrenteaftrek krijg je geld voor iets wat je al hebt... en niet voor hard werken. En dat is eigenlijk helemaal niet liberaal. Dat probeerde deze econoom duidelijk te maken aan VVD'er Vincent Karremans. Het liberalisme gaat over een paar dingen, waaronder het verschil tussen verdiend en onverdiend inkomen. John Locke is de grondlegger. Onverdiend inkomen is inkomen zoals ik uit een woning bezit, dan krijg je een ton in je schoot geworpen. Dat moet de zwaarder belasten. Maar wat doet de VVD? Nee, laten we de hypotheekrenteaftrek gul geven. Dus maak gewoon een keuze. Of je bent liberaal of je bent voor de hypotheekrenteaftrek. Ja, maar je kunt niet... Ik denk dat de meeste mensen die nu zitten kijken geen idee hebben wie John Locke is. Daar gaat het niet om! Hier gaat het niet om. Even voor de mensen thuis. John Locke was een Britse econoom en filosoof uit de 17e eeuw... die vooral bekend werd om zijn uitspraak... Vincent Karremans is een pannenkoek. Goed. Alle experts vinden dat het moet worden afgeschaft. Liberalen zouden dat eigenlijk ook moeten vinden... maar de VVD vindt dat het moet blijven. En daar gebruiken ze dus dit bangmak-argument voor. Het kan zo 400-500 euro netto per maand schelen. Ja, de VVD doet alsof bijna alle huishoudens er 400 tot 500 euro's per maand op achteruit gaan. Maar dat is onzin. En dat zeg ik niet alleen. Een financieel adviesbureau heeft berekend hoeveel je maandbedrag ieder jaar omhoog zou gaan als je nu een gemiddelde startershypotheek afsluit en de hypotheekrenteaftrek in 15 jaar wordt afgebouwd, dan stijgt je maandbedrag elk jaar maar met een paar tientjes. En na 10 jaar is de totale stijging 222 euro. En dat is nog ruim berekend, want de meeste hypotheken lopen natuurlijk al jaren. Hier, de gemiddelde hypotheekschuld die huishoudens nog hebben... is maar 170.000 euro, de helft van die berekening van net. En dan kom je echt nooit bij die 400 euro, 500 euro per maand.
En het maakt ook nogal uit hoe snel het wordt afgebouwd. GroenLinks PvdA wil het snelst afbouwen en die heeft het over 8 tot 12 jaar. D66 wil er minimaal 15 jaar over doen en het CDA 30 jaar. Maar oké, stel dat GroenLinks PvdA een absolute meerderheid krijgt, dan krijgen we komend jaar het kabinet van tsaar Frans Timmermans de eerste. Dan zou de hypotheekrenteaftrek misschien wel worden afgebouwd in 8 jaar tijd. En sluit je dan een dikke hypotheek af voor $500.000... en dan ga je pas na 8 jaar die €500 extra per maand betalen. Dus alleen als het razendsnel wordt afgeschaft en je sluit een nieuwe hoge hypotheek af, dan kom je na 8 jaar aan het Jessicus-bedrag. Maar dan vergeten we nog iets. Want met de €11 miljard die we besparen met het afschaffen van de hypotheekrenteaftrek, kunnen we weer andere dingen doen waar iedereen wat aan heeft, huurder en koper. Het CDA en GroenLinks PvdA willen bijvoorbeeld de inkomstenbelasting verlagen. Dus dan krijgt de hardwerkende Nederlander, waar de VVD zogenaamd zo dol op is, daar weer geld voor terug. Maar dat hysterische VVD-frame van alle huishoudens gaan financieel helemaal kapot, daar trappen mensen gewoon in nu. Kijk, ook Angela de Jong, columnist van het AD, is bang gemaakt. Hier, zij schreef: ik zou zeggen, pootstijf houden, beste VVD, met die hypotheekrenteaftrek. Oké, Angela de Jong heeft zeker een koophuis. Zeker. Moet je kijken hoe bang ze is. Hier, dit is de laatste zin van haar column. Ik heb echt geen zin om straks als brave burger buiten mijn schuld om in de ellende te zitten, zoals bijvoorbeeld de toeslagenouders is overkomen. Wauw. Angela de Jong, die mogelijk in de toekomst iets minder staatssteun krijgt voor haar koophuis, vergelijkt zichzelf met de toeslagenouders. Dus, VVD, kijk wat je aanricht. En kap met doen alsof alle gezinnen hier financieel kapot aan gaan. Want dat is onzin. Maar goed, ik ben ook de beroerdste niet. Laten we de grootste slachtoffers wel een handje helpen. In de betere Vinex-wijken van Rotterdam heerst angst en onzekerheid. Er dreigt financiële nood. De afbouw van de hypotheekrenteaftrek treft duizenden mensen in de onderbuik. Maar vooral voormalig tv-columnisten zijn extra kwetsbaar. Er is dringend behoefte aan schoon drinkwater, medicijnen en goede argumenten. Elke 5 minuten sneuvelt er een feit. De slachtoffers van volkomen logisch economisch beleid hebben uw hulp dringend nodig. Daarom zetten de gezamenlijke publieke en commerciële omroepen zich morgenavond eenmalig in voor Angela de Jong. U kunt nu doneren. Ons belpanel met bekende Nederlanders zit klaar om u te woord te staan. Stort nu 4 à 500 euro op Giro 555. Alle belastingvoordeeltjes helpen. Heel mooi. Oké. En tot zover! Hypotheekrenteaftrek factcheck.